Met een bronzen EK-plak pakte badmintonster Serena Piek afgelopen week een van haar grootste trofeeën tot nog toe. Alles leek de afgelopen anderhalve week te kloppen voor de Weesps op het EK. Dat vertelde ze deze week op Radio Weesp. We hadden van tevoren heel erg gehoopt, maar we wisten dat door het wegvallen van de kopgoud Jiaoji erg lastig zou worden om die bronzen plak te halen. Daarnaast wordt zo'n troostfinale, want dat kan je het toch wel een beetje noemen, wordt er gelijk gespeeld met de finale. Nou, en dan zie je eigenlijk op zo'n finale dag dat de twee ploegen die aan het lachen zijn. Dus het is de ploeg die goud heeft gewonnen en de ploeg die brons heeft gewonnen. Dus wat dat betreft ja, waren wij allemaal in onze beste humeur natuurlijk. Met het EK-brons mag Nederland over 3 maanden meedoen aan het WK in China. En ook daar heeft de ploeg kansen. Het zal onwijs heel moeilijk worden om een medaille te pakken. Maar goed, we zijn een sterk team. Veel teamsfeer, veel ervaring. En ik denk dat we het erg leuk kunnen gaan doen op zo'n WK. Maar om te zeggen dat we voor medailles kunnen gaan, dat is de hoogte gegeven. Maar de doelen van Serena gaan verder dan alleen het WK. Als het aan de Weespse ligt, wordt haar prijzenkast de komende maanden nog veel voller dan nu. Ik hoop nog heel veel gouden plakken. Wat dat betreft, ik ga nog een hoop Europese toernooien spelen. Ik hoop in mei geselecteerd te worden voor het EK individueel. Waar hier dus het EK-team was. Ik moest natuurlijk ook nog een EK individueel. En daar hoop ik eigenlijk met B-status te kunnen prolongeren. Dat in plek bij de laatste 16. Of eventueel plek bij de laatste 8. Ja. Dus daar liggen mijn doelen voor aankomend half jaar.